ga vandaag op pad om een nieuwe bril uit te zoeken. Ik draag lenzen en ik heb meestal ook een bril op. Best wel flinke sterkte, -7. Een goede bril moet voldoen aan de juiste maat, aan de juiste kleur. En uiteindelijk natuurlijk ook de wensen van de klant. En om daarin tegemoet te komen, maken we een speciale bril op maat. En vandaag ga ik samen met opticien een montuur ontwerpen op basis van mijn eisen, wensen en afmetingen. Model, kleuren, neusmaat, veerlengtes, alles is aan de bril aan te passen, zodat die perfect voor de klant wordt. Hey, hoi, goedemiddag. Ja, een afspraak. Dat klopt, voor het passen van een bril. Ja. Dan begin ik even met deze. Karsten wilde een grotere bril, want zijn eerste bril, of zijn huidige bril, die is aan de kleine kant. Op zich, qua maat, is deze goed. Ik vind hem ietsje te licht. Te licht? Ja, hij mag ietsje aanweziger zijn. Het is qua kleur goed, alleen deze bril is natuurlijk wel te klein. Ja. En dit zou wel een basismodel kunnen zijn waar we voor kunnen beduren. We hebben een kunststof bril uitgekozen en aangepast in de maat en in kleur. Ik ga straks 2 foto's van je maken. 1 zonder bril en 1 met bril. Door diverse foto's te maken is het goed te zien welke bril straks het beste staat. Wat van belang is bij het maken van de bril op maat is dat we ook rekening houden met de pupilafstand. Dat is de afstand tussen de ogen. We zien vaak bij een wat breder gezicht dat de pupilafstand ook wat kleiner is. We proberen dan de bril wel op breedte van het gezicht te maken, maar ook weer niet te groot. Omdat we anders hier heel veel glas krijgen. En de ogen naar de neus accentueren. We hebben een aantal modellen gepast, ook grote modellen. Ik heb hem dat geadviseerd niet te doen, gezien zijn sterkte. Hij heeft een redelijk hoge sterkte en als de bril te groot zou worden, dan worden de glazen onnodig te dik. Dus we hebben in het ontwerp ook rekening gehouden met de sterkte. En dat weer samengevoegd met de mate van het gezicht. Kijk, mooi doosje. Dit is hem geworden. Gaan even kijken wat je ervan vindt. Ja. Kijk maar even in de spiegel. Oh, super Lars. Ja, je ziet het. Superbril, staat fantastisch. Echt heel blij ermee. En hij sluit helemaal in de breedte aan. Hij komt gewoon niet te klein over, maar gewoon precies op maat. Hallo, zou jij deze bril? Ja, je ziet het. Fantastische bril, staat supergoed. Ik ben heel erg blij. Helemaal op maat. In het doosje vindt u onder andere het garantiebewijs. Hij is ook gepersonaliseerd. Ook de koker zit erin. En in de koker vindt u een doekje waarmee u de glazen op kunt poetsen. Oké, fantastisch. Dankjewel.